Goedemorgen. Wie zijn van de waren van die wat zoveel verreisden hebben. Ik weet manchmal, wo zegt man dat? We kunnen ons leven niet anders als het weer hebben. Wel, dan some van jullie, ja, je weet de voets, oh ja, maar veel jaren terug, dan, some van jullie worden even geen geschichte vertellen, hoe je vielleicht niet moet recht im Zot eten houden. Oder de nächste, die is, ja, veel krankheid dus, veel video dus. De tijd is anders geweest. Wat ik wil maar zeggen is, dat we leven in een tijd waar het zo goed is. En yet zijn we dat gewoon, niet? En we zijn zo'n lieden staat. En ik vraag me van jou dat we gekend is bij top zijn. Ik vraag me te zijn dat some van onze zusters zijn teruggekomen. Caroline, we spazieren je voor en is terug, welkom thuis. De zuster Linda, wie voor de winter was, is terug, dat is goed. En al die eventjes, some van jullie hebben ook gereisd en zijn terug. That's good. Welkom terug. Maar je wie best je man kan, het is nu in deze deel een jaar terug of zijn vroegstorf. Ik geloof het weer vielleicht 3 jaar terug, er wordt eerst als het jarig werd. En zo ons wat je eruit. Dat leven je het aan en dat leven je het de lang. En we gaan er verschillende tijden dus. En dan hoeven we alle wat te zeggen. Ik zal jullie vielleicht mal vertellen, maar we worden te nou het zo'n stund heeft, zo laat je het aan. Dat is de goede tijd om met deel wat God voor ons gedaan heeft. En onze boodschap van de eeuw, dan neem ik de tekst uit 2 Korinta. In de 6e kapitel. Veel jaar terug, dan zien we dat we de somers binnen je steden waar een beetje prejes wordt, rood gegeven, je leert. En dan weer je dat je dessen wacht dat een predje zal niet dat studeren wat hij predje wil. Of een predje zal dat predje wat hij studeerd heeft. En andere weer dat einer zal bestendig en man eind alle soorten studeren en dan wordt dat even hem de boodschap geven aan einem. En dat heeft niet plus met predikers te doen, dat heeft met ons allen te doen. We zullen bestendig zo en woord zijn dat we immer waar valt ons voorbij, maar waar van wat te reden. We zullen immer reid zijn wat te zeggen. En zo, wat ik dat zeggen is, dat 2 Korinta, heb ik probably al eerder van gereed, maar wanneer je wat 2 Korinta doorlezen, dan word je veel bij de vinger dat en wat ik lees over 2 Korinta is, dat is een boek wat veel deden wij gereden heeft als dat du als leven. Du best onder je wennen ziet. De eerste Korintherbrief is Stala, die dat niet bloos, maar dat is meer van de problemen wat ze hadden. 2 Korinta is ook van de problemen, maar dat is meer van dat, du best in de leven je ziet. Ik denk dat manchmal dit was, dat wanneer we een game spelen doen, dat is, wat immer het van game is, maar laten we de schildingen spelen op ihre pauze, spelen ze een game, dan denk ik dat Jana tijd, dan heeft het manchmal zo, dan wirst du die ziet, wat meer, dan wird het al te zijn dat je ziet, die wordt wat am één dag, dan moet je ene weer gewonnen hebben, because je weer de andere ziet, zo weet al voorop. En zo dan speelst du al verval, dat we nog, maar du speelst die dan niet zo als die wat je wennen deed. De andere zijde wordt zo zijn, die wordt al zijn, wie verspelen en we. Krijgen dan, wo zijn we ons anstrengen worden, wie verspelen en we bloos. En als het een is, dan moet je nu echter helemaal klaar hebben, dat we zijn onder je wennen ziet, dat weten we nu. Dat is goed dat we nu ophielden met kampen, dat is goed dat nu alles sterk is, maar eigenlijk is het klaar dat we zijn die wat je wennen doen. En dat maakt een zeer grote onderscheid, waar du kampen is. Wanneer du daarop aan kampen is, dat vielleicht verspeel ik op hingers een dag alles, dan wat is de moed? En zo 2 Korinta is een boek wat dat is echt met mijn ene weer moet zeggen, maar dat schrift den wij als dat du best onder je wennen ziet. Du hast immer nog wat hem even kampen,
Wir können nicht an sie hängen in der Schotlein sein, ist alles vorig, aber die Sache ist, wir sind unter Gewinner sind. So, wenn ihr eine Bibel aufhabt, ledet nur, oder werden wir mal 2. Korinta, das 6. Kapitel nehmen, und dann die alte Vers, und dann werden wir im 7. Kapitel die 1. Vers gehen. Das ist, wo wir von der Welt mal ein bisschen noch kicken. Ich nenne unsere Botschaft, der Timer zu unserer Botschaft von der ist das. Wat, wenn das Hort so eng ist, eng, da meine ich mit Toe oder Toueklamm, das ist eng. Die andere Seite von nicht eng, das ist, wenn es weit open ist. Jahre terug dann hatte ich einen Onkel, der lebt nicht mehr, aber der wohnte in Belize, das ist ein Lied. Und ich war ab in Mexiko. Und dann wäre das Onkel und Tante mal nach Mexiko gekommen spazieren. En wanneer we naar Mexico, waar ik op was, we voeren van de eerste dag in Nudel, Mexico, en dan krijg je in deze tijd van jaar we gaan voeren, dan word je dat te veel zeer windig, en manchmal dan dat het stormig. Maar in je wendel dag met klare zonneschijn, dan move de wind ongeveer van irgendwo tussen 75 en 120 kilometer per stunde, hadden we dan wind. En dat hield manchmal voor ziemlich lang aan. En this onkel, die kwam van Belize en die werd gepleegd met, ik geloof die werd gepleegd met astma. En die kreeg, aanvankelijk zo, hij kreeg niet genoeg lof. Ja, door de Belize weer een beetje, ik weet niet wat dat krijgt, maar weer lof, een beetje klaam. Zo dus dag, als die dan door weer deze onkel tante spazieren, dan maar eenmaal dan waar ik aan, die kwam nu de jet lang in was, jeng wind. En half zijn jacket, dus dat weet op dat hij wordt nu maar, voor eenmaal wordt hij nu lof krijgen. En als ik deze boodschap eruit maak, dan valt me deze geschichte bij. Geestlich te denken, gaan veel mensen, die houden dat alle toe, zoals we de winter doen. En houden onze wanniks en wat we omgaan, houden alle toe, wanneer we weren ons voor de kou. Wel, dat maakt ook sens. Maar geestlich doch, je hebt het mensen die leven ook zo, because dat zij weten dat al, wanneer ik wat eenmaal opmerken, dan wil ik waarschijnlijk dingen horen wat ik niet gleich te horen. Dan wil ik zelf wat weten wat ik niet weten wil. En dat is een beeld van wat we van de worden hebben. De oude vers. O ihr Korinther, unser Mund hat sich zu euch aufgetan, unser Herz ist weit. Ihr habt nicht engen Raum in uns, aber eng ist in euren Herzen. Ich rede mit euch als mit meinen Kindern, dass ihr euch auch also gegen mich stellt und werdet auch weit. Want we hier worden deze maar lezen en deze lieden lezen dit brief en die kijken zich om zich aan. Wat meint hij? Van wat redt hij? Wat hebben we hier nu voor ons? Waarom zegt hij dat we zijn eng in ons hart? En hij zegt, merkt wijd op. Hij wenscht dat we mal wijd op. En nu gaat er dan in. Wat is dat wat in toehouden deed? Wat zullen zij aankatchen? Wat zullen zij leren? Nummer 1. Zieh het nicht am fremden Joch mit den Ungläubigen. Dann haben sie sich wahrscheinlich am sich allein gekickt und haben sie gedacht, zie, dat is wat du deed. De nächste, dat is wat ik doe. Das brief die jetzt nur de groep van, ja, ik glaube, dat schrift nur de leiders van de Kirche in Korinth. Denn was hat die Gerechtigkeit zu schaffen mit der Ungerechtigkeit? Was hat das Licht für Gemeinschaft mit der Finsternis? Wie stimmt Christus mit Belial? Oder was für ein Teil hat der Gläubige mit den Ungläubigen? Hij mocht in een Feierfrau gestalt. Was hat der Tempel Gottes für Gleichheit mit Götzen? Wie Frau, und da man ihm sagt, was er sagen will. Ihr aber seid der Tempel des lebendigen Gottes.
Eerst zeg ik dat dit boek, de schrift zo is dat du best onder je wennen ziet, oké? Dat is wat ik meen met dit. Je zijn de tempel Gottes. Du best onder Gottes ziet, maar du hast een trouble. Ihr aber seid der Tempel des lebendigen Gottes, das ist das 18. Vers. Wie denn Gott spricht, so wenn du ein Tempel bist, dann sagt Gott, was sagt er? Ich will unter ihnen wohnen und unter ihnen wandeln und will ihr Gott sein und sie sollen mein Volk sein. Darum geht aus von ihnen und sondert euch ab, spricht der Herr, und rühret kein Unreines an, so will ich euch annehmen. Könnt ihr mal was fragen? Wenn du und ich diese Vers lesen, dann gehen wir zurück 16. Vers, und dann sagt es, ihr aber seid der Tempel des lebendigen Gottes. Dat heeft je zich zo klar, dat heeft je zich zo entsloten, weet je niet? Wie veel aan scout. Du bist de tempel Gottes. So, wenn du de tempel Gottes bist, dan woont God in die. En dan kunnen we hier lang, vielleicht hebben we later aan, dan kunnen we hier lang van reden. So, wenn God in die wonen deed. Wat meint dat? Laatst een dag, 's morgens, dan stond ik op en dan ik weer opgestonden en maar iemand kijkt ik het venster uit en dan zei ik, hey, nu wordt de zon meest goed opkomen. So ik dacht zo, dit kan me niet laten doorskomen, wie schijnt 's morgens, ik ging eruit. En ik ging te lang in baas en wilde zien wanneer de zon opging. En dan bij iemand, dan kwam de zon zo klaar op en, dus denk ik wat dat kan erzaten als een zonopgang te zijn. En dan als de zon opging, dan ging ik me in de gedanken, ik had gestudeerd kraken deze vers. En dan ging ik me in de gedanken, dit zum Beispiel, de zon die ging zo klaar op en zo grootwaardig. En dan valt me dat bij. En ik weet dat ons alles zo, wanneer we de zon zijn opkomen, dan denken we aan weerhaftig gemerkt. En dan dacht ik aan dit. En de Bijbel zegt het, dat die wat de zon gemerkt heeft, die woont in mijn hart. Weet je wat? Om dit aannemen te gaan, dan moeten we ons er nog zo wijd opmerken. Niet? So allemaal wat ik zei wel is, hij zegt, je zijn God zijn tempel. So, wanneer we zijn tempel zijn, dan meint het, dan woont hij in ons. Nu op het 17e vers, waar het zegt, we zullen uitgaan en we zullen geen onrein onscheren, maar dat alles doen is, dan wordt hij ons aannemen. Meint het dan nu, wat we in de 4 vers lezen, dat we God zijn tempel zijn, dat is nu toch wel zo? En zolang du en ik niet worden kennen, je scheid genoeg worden, ons weet genoeg losmerken, dan zijn we het niet genomen. Dit is bloß een exempel, een beispiel, waar veel mensen met gepleegd zijn. Dat is, wanneer we de Bijbel studeren, dan moet je kennen nu een vers nemen, dan worden de half van jullie zeggen, we nemen ons de 17e vers met een huis. En we weten dat God heeft den en den en den alle niet aangenomen, because die leeft nog niet verval aan zich. Dem bloos dem vers we uitnemen, dan kunnen we ze zo denken. Dan is het neidig, wanneer we dan in de Bijbel lezen, dat we dat ganze beeld nemen dan en deze vers alle. Zo in 4 vers hadden we dat hij leeft in ons. We zijn zijn tempel, zo dan leeft hij in ons. Dan is het niet zo dat Jezus in mij woont en we zijn er maar niet aangenomen. Wat is dat dan? Wel, wanneer ik dit ganze beeld hier neem, we horen van jou dat we zijn einzelne mensen die zijn zo eng, die zijn zo touw. Die voelen zich niet aangenomen. Die nemen niet deze vrijheid aan, even die innerlijk is. Krijg je tot zijn vandaag mensen, zij zijn de tempel, zij zijn God zijn kinderen, maar zij leven meestal als een ongläubiger, because zij nemen dat niet aan, wat zij zelfs met zich trouwen. We hebben nog dat eventjes voor lezen. De 18e vers. Und euer Vater sein, und ihr sollt meine Söhne und Töchter sein, spricht der allmächtige Herr. Der nächste Vers ist das nächste Kapitel, sagt es. Dieweil
wir nun solche Verheißungen haben, meine Liebsten, so lasset uns von aller Befleckung des Fleisches und des Geistes uns reinigen und fortfahren mit der Heiligung in der Furcht Gottes. Wir wollen bloß zu stop wie lesen von dir. We are going terug en de 13e vers lezen we dat hij gereden met junt zoals in voordat te zien gingen reden het. Of hij zegt te zingen. Ik wil hij dat je zal junt opmerken. Van wat zullen ze zich opmerken? Weet je, zoals ik dat hier aankijk, Paulus hij zegt dat deze mensen die leefden in een vertwijfeling. Die gelijkten de wereld. Die leefden met de wereld op. Wie lezen, hij zegt, zie het niet am fremden joch met den Ungläubigen. So, dat merkt ons denken dat zij leefden met de ongläubigen schofte top. Wir met een top en zelfs je gezelschap te ben. De oorzaak wird, wenn zij horen nog niet de lijf gefeild, wirklich, oder de lijf kunnen verstaan wat Paulus geleerd had. En zo hij wenscht dat ze zich willen opmerken. Dat zij worden gerne gehoorzaam worden door het evangelium, wat hij en aangeboden had, wat hij en geleerd had. En dat zij worden maar eenmaal leren dat dit leven en evangelium en de leven Gottes, dat er zoveel weet. Dat ik kan me wel los te laten van dit wat ik in deze wereld heb. Hij reed, zoals van hij zijn kinderen reed. Hij zegt dat zij leven in bekwaamd leven. Want we ons het beeld het beste weer willen verstellen. We weten dat de leiders, wat hij geschreven heeft, dat dit weer de mannen wat uit de wereld zijn. Ze hadden zich bekeerd, ze kenden niet de Bijbel zo recht. En zo, wanneer we im 14e vers zegt het, de vrouw door es, denn was hat die Gerechtigkeit zu schaffen mit der Ungerechtigkeit? Een beeld wat mij aankomen deed. Wat we vingen in 1 Samuel, dat 5e kapitel, we worden niet aangegaan. Ik blij dat je kan wel eens zelfs nog moet studeren. Het is een een interessante geschichte. Maar ons is de geschichte bekend als God Moses traf op de berg Sinai. Dan deed God Moses door leren, dat vingen we in 2 Mose, het 20e kapitel en dan door nog meer kapitels weer. Maar wo God Moses, eerstens hij heeft hem de gezaatsen, de 10 geboden en de veel andere gezaatsen. Maar wat interessant is, dat God leert Moses, hij zei te Moses, wo hij zal vandaar worden dat in zeld namen. Hij zal anyway een gebied bouwen, wo God wordt bijna wonen gaan. Dat wil zeggen, God wordt einfach bijna wonen. De wald, die weer boven het gebied, dat wordt een teken, God woont hier bijna. Zo dan bouwen ze nog een bundeslade, en daar horen ze de 10 geboden, de 2 stenen tafelen erbij. Daar horen ze een dikke goldene daagsel opgezet. En dan boven weer nog de engel, wat de vlicht een beetje zo even gesproken hadden, over de bundeslade. En zo, dit is waar God woonde. Wanneer ze hem teruggingen, dan nemen ze de bundeslade met. Nou, hier is dat beeld in 1 Samuel, het 5e kapitel. Eine zoals als Israël hem terug weer. En dan wordt in deze bundeslade de voet genomen. Dat weer dan als Eli zien 2 jongens aangebracht worden. En wie weet het? Ik denk dat weer de Philisten. En ze nemen nu deze bundeslade met. En ze zaden die en of God deggen. En dezelfde tempel nemen, waar ze dus of God bijna stonden hadden, zodat we ook een gebied, en daar hadden ze van stenen, wat ze dan hadden gebruikt, van de cement broken, dan hadden ze something. Maar en we hadden ze dus grote of God daar ook stonden. Dan nemen ze en zaten ze nu God door neer. Zo stel je maar voor. Nu hebben we hier dus of God, de Philisten aanbeden. En nu stellen ze God. Because God woont in de bundeslade. Dat we God zien woord ben. Nu zaten ze dat en het zelfde gebieden. Wordt mij in die angst worden van jou? Want we ons door neerlaten, we denken van jou geestelijk. Maar te die tijd, dan deden ze niet geestelijk denken. Dan dachten ze fysisch. We worden voet zeggen, oh ja, nou dit wordt niet schaffen.
Wie worden haar kunnen van jou, want wie werden door pot van je was, wie worden zijn zo klug je was, dat wie worden die Philister voortgezegd, dat wordt niet schaf. Wie worden niet gewist krijgen, wat wordt passeren, maar dit wordt niet schaffen. Ons God en jun of God en een gebied binnen dat wordt niet schaffen. Wat we doen, weten we niet, maar wie weten dat niet wordt schaffen. Ons God wordt zich sinds dit niet gevallen laten. En dat deed ook niet. Nächste dag, 's morgens, als de Philister opstonden en gaan naar de tempel, nu is gewaltmäßig steinen naar God, wat ze hadden, deze op je gezicht, bloos gelijk afgebroken, op je gezicht ligt hij op de vloer. Nou, wie worden van jou zeggen, ja, dat is because je had de Bundeslade erbij. Je had 2 verschillende krachten in je ben. En dus een tempelben, dat wordt niet schaffen. Dat is het beeld van wat Paulus geredet heeft. Wat heeft, we lezen hier eerst in 14. Vers, denn was hat die Gerechtigkeit zu schaffen mit der Ungerechtigkeit, das Licht mit der Finsternis, oder Christus mit Belial? Dat is dat ding, nu wat du en ik aan zeg maar wörtlich en brieven, en dat is, zijn du en ik ook zo staat. Hebben we ook een leven waar we weer beziet, Paulus staat beziet, die broeder staat beziet, die vader staat beziet, en die zuster zegt, wat niet schaffen, wat niet schaffen. Du bist beleidigt en blijft aan God. 2 dingen wat niet goed worden. Als Israël en Lothar en Elia zijn tijd werd, dan beden ze Baal aan. Weet je, wie man dan denken, die beden gewoon plus Baal aan. Zij blijven immer nog aan des God. Wat hij had uit Egypte uitgevoerd. Zo Elia nam dat je henke op beide zijden. Dat schaft niet. Wählt je van jou, wem je wel dienen. Wem hebben we genomen? Zij schaften met 2 krachten in zich binnen. Als ik dit studeerde, dan denk ik me zo, is dat niet graag wat u en ik manchmal binnen zijn? We hullen on something false. En dat wordt eng in ons hart. Zij kunnen dat niet genießen, wat de verspreking wat zij gekregen hebben. Zij kunnen dat niet genießen, dat zij wisten dat God is mijn vader en hij wordt mij alles geven. Zo de aanspraak die werd, maak je hart wijd op en laat God je geven. Laat God je aannemen. Laat hem en je wonen. Laat hem en die wandelen. Als ik de lezer in een Engelse spreek, dan geef me dat beeld aan. Dat dit is het zo voor God wandelt in ons binnen. Wat meint er van God en mij en die wandelen? Dat meint niet dat hij in ons hart binnen ramjet. Maar dat meint dat u en ik move on. We gaan we gaan. We doen dingen because God woont in ons. En God moved ons. Dat is best zo wondervol om te denken. Kinderen bekeren zich en kinderen komen in contact met de Heilige Geest. En de Heilige Geest vangt aan om te move. Maar mijn dad die stond hem bezig en zei, oh, van waar hebben onze kinderen dit geleerd? Dat hebben we onze kinderen geleerd. En kijk, wat is ik geven tot de dienst, tot de Herrn. En dan zei God, en dan wil ik die God zijn. Maar en er staat dit, dan hinkte zij op beide zijden. Een dag moedig, nächste dag war niet moedig. Een dag geloof ik zei aan God, de andere dag dan hou ik wat aan mijn ene zaken vast. Zijn u en ik van de van zonen wat nog vast zullen doen? Versterken we bij iemand nog een zin in ons leven? En verzekeren we ook zo smak van buiten te zijn? Weet je dat innerlijk over God, dat ik zie niet graag. Ik hou dat vast. Zijn u en ik in bitterheid verzonken. En kunnen we hem niet te goed houden. Because dat is zo fresh. En dat wordt zo klaar, dat mij wordt recht behandeld. Zie ik in een iets, uit de lijf tot het geld verzonken.
En ik kon niet aannemen, dat is niet wied op. Ik voel me leicht dreig en larig en zwak. En dat is because ik aan het geld hing erom. Zijn u en ik van die wat toe 1 kopje cent en we worden niet horsen naar dem rood wat ons gegeven wordt. En manchina, die zet van jou en zegt, ik ga al lang nog hulp gezocht. Ik krijg geen hulp. Wel, ik niet zei dat niet zo'n gift. Maar in manchina heeft veel hulp uitgeboden Israël. Neemt het dus niet aan. Jaar terug dan weer een man. Ik veel met je deel te die tijd. Hij had veel gouden roodje gekregen. En een dag heeft hij mij later verteld. Op een dag dan, wie het was als een dag, dat de juist werkelijk zei aan reden, hij veel, hij zal wat doen. En hij ging waar zijn gewinnelige stich. En dat hij ging en vroeg, wat zal ik doen? Ik wil zo jaren tot het leven komen en wat zal ik doen? You know, hij had een verlangen om op te maken, los te laten. En dan zegt de broeder wat hem zegt, doe maar dat wat u weet wat u zult doen. Die veelt niet neer rood. Doe dat gehoorzaam zijn wat u weet. En hij zei dat had hem zo getroffen. Because hij had het gewist. Dat hij had al lang gewist. Maar hij wil dat niet doen wat hij wist. Hij wil wat doen wat het leichter zijn. En zo, en manch einer der rand van jou van stad tot stad en wil niet dat doen wat ik weet. En dat is maar eng en het leven is beklaamd. Veel mensen weten wat ze zullen doen, maar dat is ons te zwaar. Maar nu gaan we nog deze verhaal ook nog schwinnen een beetje in dem eerste vers, im 7. Kapitel. So, we hadden hier in das 6. Kapitel, hadden we de laatste vers, seht und okay, das geht im 17. Vers fängt an. Darum geht aus von ihnen und sondert euch ab, spricht der Herr, und rührt kein Unreines an. So will ich euch annehmen und euer Vater sein und ihr sollt meine Söhne und Töchter sein, spricht der allmächtige Herr. Das ist eine Versprechung. Du bist Männchen, ich werde dein Vater sein. Der Janja, der die Sonne mag abgehen, ist dein Vater. Der lebt und der wird die annehmen, der wird die drehen. Und wehen dort diese Versprechung du es, sagt er im 1. Vers, lasset uns von aller Befleckung des Fleisches und des Geistes uns reinigen und fortfahren mit der Heiligung in der Furcht Gottes. Wir haben Buße tun, wo wir uns verschuldet. Wir haben vergeben, wo wir nicht können vergeben. Wir haben frei worden, weil diese Verheitung ist für uns. En du en ik zijn ooit du en ik zijn vrij gemerkt. En doorheen merken we ons van onze gebongenheid los. Nicht, dat we dan voor genomen worden, maar wenn dat we zijn genomen. En nu merken we ons vrij. Mag God ons dat alle geven. Waar we ons weer opmerken, door is een leven van wat we ons opmerken willen. God is zegen met jullie.